Nu ben ik zelf aan de beurt. Ik heb over mijn collega's al de meest verschrikkelijke tweets langs zien komen in dit programma, A-Social. En ja, dan moet ik er natuurlijk zelf ook een keer aan geloven. En ik weet zeker dat er over mij vreselijke tweets te vinden zijn. Sterker nog, zoveel blijkbaar dat ze een heel programma met mij alleen denken te kunnen vullen. Dus ik hou mijn hart vast. Maar daar gaan we. Hier komt de eerste. Gadver, ik kijk 10 seconden Ik hou van Holland en irriteer me nu al dood aan die Linda de Mol. Ga weg van de tv, teef. Hashtag neppert. Even één ding, Yannick. Het is ik erger me dood aan Linda de Mol. Of Linda de Mol irriteert je, maar je irriteert je niet aan Linda de Mol. Dat is fout Nederlands. Vind ik jammer. De tweede. Deze heb ik eerder gelezen. Die is echt verschrikkelijk. Ik heb deze tweet gezien en toen heb ik op de foto van die vrouw gedrukt, omdat ik wilde weten wie zegt dit. Linda de Mol is dik, te rijk en meer dan 10 jaar ouder dan haar vriendje. Dat gaat slecht aflopen en dat weet ze. Dit moet iemand zijn die een intense hekel aan me heeft. Misschien heb ik er per ongeluk een keer aangereden of ben ik onaardig tegen haar geweest in de supermarkt. Ik weet het niet, maar hier moet een heleboel boosheid of jaloezie achter schuil gaan. Ik heb die foto even, misschien kunnen we hem even laten zien. Ze heet Ineke. En Ineke ligt in een badpak. Ineke heeft goede benen overigens, dat moet ik haar nageven. En die ligt in een badpak op een bedje. En die vindt dit dus. Ik ben trouwens maar 6,5 jaar ouder dan mijn vriendje Ineke. Dus misschien dat dat betekent dat het wel goed gaat aflopen. Dat hoop ik dan maar. Nummer 3 is van Roel Weitz. Elke keer als ik Linda de Mol zie lachen, dan hoop ik dat ze erin blijft hangen. Nou, die vind ik wel leuk eigenlijk. Hier kan ik wel om lachen. Elke keer als ik Linda de Mol zie lachen, hoop ik dat ze erin blijft hangen. Oh, hashtag rotkop in het Duits. En dan hebben we er eentje van Susanne Bilderbeek. Jezus, wat is die Linda de Mol toch vreselijk. Opgespoten cavia. Hashtag de wereld draait door. Cavia? Jezus. Kan Linda de Mol ook praten zonder te doen of iedereen debiel is? Zelfs als ik Alzheimer had, zou ik me er kapot aan ergeren. Dwaze vrouw. Ja, ik heb iets met dat ik doe alsof iedereen debiel is, blijkbaar. Daar ben ik me niet van bewust. Maar die Alzheimer-opmerking vind ik ver onder de gordel, eerlijk gezegd. Maar hoeveel heb ik er nu? 5 of 4? Ik zit nu al in een depressie. Wat erg. Oh, deze is nog erger. Linda de Mol, vieze Botox bitch ass. Botox bitch ass. Dat is een gekke. Je kan overal Botox spuiten, maar in je ass, dat lijkt me toch ingewikkeld. Botox bitch ass. Ben ik er? Was dat de laatste? Oh, gelukkig. Pff. Nou, dit viel me niet mee, zeg. Ik vind die Alzheimer de gemeenste, met afstand. Die zet ik op 1. En dan Ineke, die hoopt dat het misgaat met mijn vriend, die zet ik op 2. Ja. Nou. Ik weet voorlopig weer waarom ik een hele tijd niet op Twitter moet kijken. Want het is niet heel goed voor je gemoedstoestand.